Maar dit zijn goji-bessen, een van die bessen van de superfood. Die ook rijk is aan zijn antioxidanten. Mensen zijn er wat bewuster mee bezig. Ook de cranberries en de moerbei, die eigenlijk toegevoegd worden nu aan de voeding. Goji-boyen, quinoa, alle jaren moeilijke nije namen in het schap. Zo neem de superfoods. Ze zoenen beter voor je wijze als orenproducten. Toch kan het ook misgaan, zo doch blikken in Den Haag. Bij de Zoenswinkel in Ljout binnen ze verrast. Het is gewoon jammer dat dit kan. Ik wil dan altijd wel meer weten van wat voor kind is het, hoe is het in het gezin. Is het inderdaad alleen raw food of is er anders sociaal zwak misschien iets? Is het inderdaad een raw food probleem? Jullie houdt wel een protte naar je klanten. Bijgelijks naar aanleiding van het populaire boek van Rens Kroes. Die mensen moeten wel beglaad worden. Wat wij hier in de winkel altijd heel erg mee bezig zijn van kijk en leg ons uit wat mensen willen bereiken. Wat wil je bereiken met die voeding? En wil je er niks mee bereiken, ja, dan is het natuurlijk een ander verhaal dan die een gezondheid wil verbeteren. Diëtiste Nienke Wiertsma van het MCL in Ljout zegt dat ouders heel iets meer het paard duurster binnen. Ja, het is beslist moeilijker. Ja, hoe meer informatie we hebben, hoe meer keuzestress eigenlijk. En de informatie die we hebben, die wisselt ook heel sterk. Dus wat vandaag in is, kan over een aantal maanden weer heel een andere kant op gaan. Het advies van Wiertsma is dan ook heel gewoon variage. Dan zit het wel goed voor de bijen.